Het ministerie van Sociale Zaken en Volkshuisvesting heeft zijn betalingsachterstand van enkele jaren ingelopen. Minister Urayket Ramsaran zegt aan onze nieuwsdienst dat zijn ministerie hard heeft gewerkt aan het wegwerken van de gap die was ontstaan vanaf 2019. De Boeinsman geeft verder aan dat in deze achterstand de verschillende doelgroepen vallende onder het ministerie hun geld niet hebben kunnen ontvangen. Intussen hebben we zeker een achterstand van 3 jaren hebben we dan kunnen inlopen. Nu zitten we in 2022. Dat betekent dat het niet meer 3 jaren zijn, maar een achterstand van 4 jaren zijn. Voor bepaalde doelgroepen die hun betaling nog niet hebben ontvangen. Binnen 2022 is ons doel om dat alles volledig af te ronden. Vooral voordat wij zullen overstappen naar het kaartsysteem. We moeten een punt nul bereiken. En hoe zullen we dat doen? We hebben nog 2 locaties die aangedaan moeten worden. De laatste keer toen ik bij CAPVP was, richting RVM, heb ik dan heel wat bewoners van Matawai, nu Jacob Kondre, mogen ontvangen. En ze hebben hun mening daar, hun zorg dan mogen uiten naar me toe. Zo ook heb ik heel wat personen van boven Marowijnen, of het nou Tapanahoni is, of het nou noem maar op is, dat zij hun zorg hebben mogen uiten naar mij toe. Ik ben ze natuurlijk dankbaar. Ik ben ze dankbaar voor hun geduld. Ik ben ze dankbaar voor het willen delen met mij. Ik ben ze dankbaar van de manier hoe ze dat hebben overgebracht naar me toe. Het was helemaal niet aanvallend, maar juist zorgwekkend dat ze eigenlijk een punt willen maken op hun manier. En duidelijk willen maken van minister, we waarderen het. Maar we vragen dan wat efficiëntie erin, zodat de middelen dan wat effectiever dan naar ons toe worden gebracht. De bewindsman is gisteren zelf met een team geweest naar Sipaliwini, waar Sosafo de AOV plus betalingen heeft voldaan. Het team vertrekt dan verder naar het Matawai-gebied. Door alles heen, met de grote aantal middelen die ze bij zich hebben, hebben we dan ervoor gezorgd dat we ook genoeg beveiliging hebben gezet. Want we willen ervoor zorgen dat de middelen niet naar andere zaken, althans bij deze, dat we voorzichtig moeten zijn met criminelen die andere doelen hebben dan hun medemens te gunnen, dat wij daarmee voorzichtig moeten zijn. Ik mag zeggen dat team AUSV alles op alles heeft gezet om ervoor te zorgen dat ze binnen december dan boven Marowijnen kunnen afronden. En aan mijn team wil ik zeggen, die momenteel nog bezig is uit te betalen, ik reken op jullie, de samenleving reken op jullie. We zijn trots op jullie, dus continueer de betalingen zo goed en correct als mogelijk. En laten we ervoor zorgen dat uiteindelijk wij aan onze belofte hebben gehouden dat we binnen december 2022 de betaling afronden. Van Matawai is ook meegenomen. Het gaat een strakke schema zijn. Zodra mijn team vanuit AUSV terug is, zullen ze dan meteen uitdrukken naar Matawai. Ze zullen uitdrukken naar Nyako Kondre. Ik weet dat het niet gaat om honderden mensen, maar elk één telt. Voor Sosafo telt elk persoon, maakt niet uit waar u bent in Suriname. Het ministerie heeft het oud bestand dat in 2016 werd gebruikt geüpdate, waardoor de achterstand in 2022 dan zal zijn ingelopen. Zo besloot Ramsaran.